Dit is een lekker chocolaatje. Het chocolaatje smaakt lekker. Bijwoord of bijvoeglijk naamwoord? That's the question. Hallo allemaal, Dutchies to be. Vandaag gaan we kijken naar bijvoeglijke naamwoorden versus bijwoorden. Ja, en bijvoeglijke naamwoorden kun je ook adjectieven noemen. En bijwoorden kunnen wij ook adverbia noemen. Er zijn in het Nederlands namelijk veel bijvoeglijke naamwoorden die ook als bijwoord gebruikt kunnen worden. En daarvan hebben we al voorbeelden gezien in de intro. Bijvoorbeeld over dit chocolaatje zei ik: dit is een lekker chocolaatje. Het chocolaatje is lekker en het chocolaatje smaakt lekker. Of dit is een mooi man. Hij heeft mooie ogen. Zijn ogen zijn mooi. En hij kan ook nog eens mooi zingen. Weet jij nu in deze zinnen wanneer lekker en mooi een bijvoeglijk naamwoord zijn en wanneer ze een bijwoord zijn? Als je dat nog niet goed weet, blijf dan kijken. Ik ga jullie straks uitleggen wat het verschil is tussen een bijwoord en een bijvoeglijk naamwoord. Dus tussen een adverbium en een adjectief. Maar voordat ik jullie dat ga vertellen, wil ik jullie eerst laten weten dat deze les bij een nieuwe cursus hoort, namelijk de cursus Dutch for Higher Intermediates. En dit is voor studenten die van A2 naar B1 niveau willen gaan. Op dit moment dat ik deze video opneem, is ongeveer 2/3 van de cursus al klaar. En als je dus geïnteresseerd bent, ga dan naar de link in de beschrijving. Dan kun je naar de website gaan en het curriculum checken, zien wat er al klaar is en ja, wat ik in deze cursus allemaal behandel. Maar nu, het verschil tussen een bijwoord en een bijvoeglijk naamwoord. Het allerbelangrijkste verschil is dat een bijvoeglijk naamwoord altijd informatie geeft over een ding, een persoon of een dier. Of een beetje iets abstracts, wat vaak een zelfstandig naamwoord is in de zin. Of een naam of een persoonlijk voornaamwoord. Dus bijvoorbeeld, dit is een lekker chocolaatje. Lekker geeft informatie over dit ding, dit eten. Chocolaatje is het zelfstandige naamwoord. En we zeiden ook, dit chocolaatje is lekker. Ook hier geeft lekker informatie over chocolaatje. We zeiden over de man is mooi. Het is een mooie man. Dus hier staat ook mooi bij het zelfstandige naamwoord. Het geeft informatie over de persoon. Andere voorbeelden zijn: het is een goed boek. Het is een rustige dag. Het is een gezellig feestje. Of het boek is goed. De dag is rustig. Het feestje is gezellig. Soms zeg je iets over een naam. Over een persoon. Bijvoorbeeld Slimme Kim. Snelle Jelle. Ja, dus over namen. Kan ook van dieren. Bijvoorbeeld luie veggie. Lieve Nala. Of iets over een geografische plaats. Dat kan ook. Nederland is vlak. De Oude Rijn. De Nieuwe Rijn. Ja, dus informatie over een ding, een plaats, een dier, een persoon, een object. Dat zijn allemaal bijvoeglijke naamwoorden die daar informatie over geven. Nou, als het woord informatie geeft over iets anders in de zin, dan is het een bijwoord. Je kan bijvoorbeeld informatie geven over een werkwoord. Dus dit chocolaatje smaakt lekker. Nu slaat lekker niet per se op chocolaatje, maar op het werkwoord smaken.
Ja, het smaakt lekker. Of zoals in de zin, de man kan mooi zingen. Dus nu geeft mooi informatie over zingen, over het werkwoord. Niet over de man direct, maar over het werkwoord zingen. Andere voorbeelden zijn, wauw, wat doe jij dat goed? Blijf rustig, blijf kalm alsjeblieft. Of, nou, dat klinkt gezellig. Dus deze woorden goed, rustig en gezellig hadden we net als bijvoeglijke naamwoorden hier. Maar nu zijn het bijwoorden die iets zeggen over deze werkwoorden. Verder kunnen bijwoorden ook informatie geven over heel veel andere dingen. Bijvoorbeeld over een bijvoeglijk naamwoord. Het chocolaatje is heel lekker. Heel is nu een bijwoord en geeft informatie over lekker. Wauw, die man is super mooi. Super geeft informatie over mooi. En het is hartstikke gezellig. Dus hartstikke is een bijwoord en dat geeft informatie over het bijvoeglijke naamwoord gezellig. Dus dit soort bijwoorden, die geven vaak een graad aan, een hoeveelheid. Dus het is gezellig, het is heel gezellig, het is hartstikke gezellig, het is super gezellig. En dan kan een bijwoord ook informatie geven over een ander bijwoord. Bijvoorbeeld, die man is heel erg mooi. Dus het bijwoord heel geeft informatie over het bijwoord erg. En dat geeft informatie over bijvoeglijke naamwoord mooi. Ja, dus dat is om het nog meer te benadrukken. Nou, verder zijn er nog heel veel andere soorten bijwoorden die informatie geven over verschillende dingen in de zin. Het kan zijn over de tijd, over de plaats, over een richting, over de structuur van oorzaak-gevolg. Ja, dus er zijn heel veel soorten bijwoorden. En die hebben dan niet als equivalent een bijvoeglijk naamwoord. Nee, dus daar gaan we nu ook verder niet op in. Maar ik geef hier heel veel voorbeelden van in mijn cursus voor de Higher Intermediates. Maar waarom is dit belangrijk? Want als ze toch dezelfde vorm hebben, why even bother? Nou, dat is omdat ze soms niet helemaal dezelfde vorm hebben. Want als we nog een keer goed kijken naar de zinnen, dan zien we met lekker dat lekker wel steeds dezelfde vorm heeft als bijvoeglijk naamwoord en bijwoord. Maar mooi niet. Dit is een mooie man. Hij heeft mooie ogen. Hier is het mooie. En het bijwoord is mooi. Dus dat is het tweede verschil tussen bijwoorden en bijvoeglijke naamwoorden. Bijvoeglijke naamwoorden krijgen soms een en bijwoorden krijgen nooit een Dus dit is belangrijk dat je dit weet, zodat je niet een fout maakt dat je een bijwoord opeens een geeft. Nou, wanneer krijgt een bijvoeglijk naamwoord een In een video die ik bijna 3 jaar geleden gemaakt heb, namelijk deze video, leg ik dat heel uitgebreid uit. Voor nu zal ik het heel beknopt houden. Je voegt bij een bijvoeglijk naamwoord bijna altijd een toe als het voor het zelfstandige naamwoord of voor de naam staat of voor het persoonlijke voornaamwoord staat. Ja? Behalve als het een zelfstandig naamwoord is dat in de zin onbepaald is, indefiniet is en een het woord is. Juist. Oké. Laten we eerst kijken naar wanneer je dus wel een toevoegt. Dat is bijna altijd. Namelijk, ik eet het lekkere chocolaatje. Dit is bepaald. Het is met het. Het lekkere chocolaatje. We noemen dit soms ook definiet.
een definiet zelfstandig naamwoord. Dit is een mooie man. Nou, man is een de-woord. Hier is het onbepaald met een, maar dat maakt niet uit. Het is een de-woord, dus er komt een achter. Hij heeft mooie ogen. Dit is ook indefiniet, onbepaald, want er staat geen lidwoord voor. Maar het is meervoud. Dan krijg je ook een En je krijgt dus alleen geen als we een het woord hebben, zoals het chocolaatje. Maar het is onbepaald in de zin. Dus met een of geen en enkelvoud. Ja, dus enkelvoud, één ding. Onbepaald met een of geen ervoor. En een het woord. Dus daarom, dit is een lekker chocolaatje. Dit is geen lekker chocolaatje. En verder krijg je ook nooit een als het bijvoeglijke naamwoord in de constructie is als het chocolaatje is lekker. De man is mooi. Zijn ogen zijn mooi. Dus als het in zo'n constructie staat na het zelfstandig naamwoord of na de naam of na het persoonlijk voornaamwoord. Hij is lief. Nederland is vlak, plat. Ja, dan krijg je nooit een Nou, en het bijwoord krijgt dus ook nooit een Ja, nou, oké, dit was in het kort het verschil tussen bijvoeglijke naamwoorden / adjectieven en bijwoorden / adverbia. In de online les kun je veel meer oefenen. En hier in de cursus bespreek ik ook andere bijwoorden die belangrijk zijn voor de structuur van de zin, de tijd, de plaats, de graad. Van alles. Ja, dus check it out. Tot slot natuurlijk een klein beetje huiswerk voor hier. Ik geef jullie 4 zinnen. 2 met het woordje leuk, 2 met het woordje goed. En jullie mogen in de reacties zetten wanneer leuk en goed een bijvoeglijk naamwoord zijn. En bij welk woord ze horen in de zin. En wanneer ze een bijwoord zijn. En waar ze dan bij horen in de zin. Nummer 1. Veronica is een leuk meisje. Ze vindt het leuk om te zingen. Ze heeft een goede stem. Zingt erg goed. Juist, oké. En er zit nog 1 bijwoord verborgen in een van de zinnen. Heb je die ook gezien? Nou, laat het me weten in de reacties. Als je mij en Nala vaker wilt zien, abonneer je dan op dit kanaal. Geef ons alsjeblieft een like. En een kus. Oh. En ja, dan wens ik jullie allemaal nog een fantastische dag. Ik zit onder de haren. Tot heel gauw in de volgende video. Doei!